Vreed verbaasde Sven Kramer vreun en vijand terug de 5 kilometer te winnen. Nemen, inclusief zelfs hier toch tot dit de mogelijkheden jaren. Een slimme regenblessure, hier moet nota bot plegen. Maar Sven zou Sven het wezen om alles op alles te zetten en alleen voor de prijs te gaan. Maar dat de oudskoorster geen grote risico's neemt, is wel wis. Hij meldde hem af voor het 10 kilometer op snelheid. Elke keer weer benijd hoe hij de inspanning van Vreed vertat hier. Ja, goed. Dat kon ik ook wel een klein beetje voorspellen. Want als je kijkt naar de manier waarop hij gereden is, dan is hij in een zone terechtgekomen en aan het eind zijn snelste rondjes gereden. En dat is over het algemeen een teken dat de wedstrijd niet zo heel erg zwaar aankomt en dat je daar goed van kan herstellen. Hij heeft de dag daarna een flinke fietstocht gemaakt, die voelde ook goed. Dus hij heeft hem goed verteerd. Thijs Jongenema stutst nevens alle insiders in grote vorm. Mooi oermacht wordt zijn nationaal kampioen op de 400 meter. Maar juster gaat op de 1000 meter volslijn mis. In steeds van een tweede titel te pakken, wordt ze maar tredje in een tijd van 1:48. Op de oude dagen viel ik me wel eigenlijk helemaal net zo fit. Een beetje grieperig, heel veel kop in, gewoon een beetje ziekig. Alleen dan was het lauw dat het NK een beetje later is. En dat is nog wat beter worden. Alleen helaas moesten we gewoon rijden. Daarom ben ik gisteren heel blij met de 400 meters dat het zo goed ging en dat ik hem er nog zo uitknalde. En net mijn perfecte races en net maar een goed lichaam nog zo uitkomen. Helaas ziet er net meer in en wie ik helemaal moe gestreden. Dus alleen een startbewijs op de 400 meter van de World Cups voor Thijsje. Wat wel in goede dwaan weer is Marit Leenstra. Op de 5 en de 1500 meter pakte zij al een startbewijs. Maar op de 1000 meter zetten ze de kroon op een werk door de nationale titel te pakken. In een tijd van 1:16:39. En is dus al betijd in goede dwaan. Ik denk dat ik nog wel heel ken. 2 weken geleden in zo'n rit een super 1000 meter. Toen ran ik gewoon eigenlijk helemaal goed. En toen viel het gewoon heel makkelijk. En alsof het helemaal geen moeite kostte. En toen reed ik een seconde snel daarna. En nu wie ik heel het ontwerken en wie het heel zwier. Maar ik heb wonnen en super. Ik ben echt heel blij mee. De vierde titel die Troge Friers in de wachtsleep waard, weer voor Jorrit Bergsma op de 10 kilometer. Vreed waard hij tred op de 5 kilometer. Sneun hoop hij Arjen Stroelingen onderweenst op de marathon. Een vreemde tariëring op een NK. Ja, het is soms ook wel lekker om even nog een marathon te rijden en soms ook even goed tot Gotje te gaan. En, als je goed uitwerkt en de conditie is goed, dus ik wist dat ik wel goed zou herstellen ervan. En dat bleek goed wel. Van Sjoerd de Vries voor het NK roen u teleurstellend. Op de 400 en de 1500 meter wist hij hem net te plaatsen. Gelukkig voor hem slag het wel op de zijn laatste afstand de 1000 meter, maar een tweede plak. En dat maakt het weekend nog een beetje goed. Maar na zijn misleren 1500 meter zie je de schrik er bij Sjoerd goed in. Ja, natuurlijk schrikt wel. En als het net rent, dan als je een goede race, dan doet er volle minder zeer. En juist die er wel echt zeer. Wie echt, mijn laatste rond zit juist wel aan. En dan lijst de hele nacht met tintel in de poort en lijst de bed. En dan is het morgens op het de wekker giert en het eerste wat stinkt van Villas, hè. En gelukkig voelt mij. Er waren dit weekend ook echte verrassingen op het NK. Riks Meijer was nu een vierde op de marathon, maar met haar 30 hier plaatste haar snel voor de World Cup met een tweede plek op de 4000 meter. Ik heb wel in mijn hol op mijn PR te rijden. Op zich ging het dit seizoen al wel echt aardig. En nu is het eerste jaar en dan is het op een mooi zonsseconde van die PR al en dan is het gewoon op het podium. Dat is echt bizar. Dat is het enige gebeurd wat ik ervan mooi ken. Antoinette de Jong uit Rotterdam nog maar Sontje hier en dus junioren pakt het 5e plek op de 3000 meter en dus een startbewijs. Maar wat wichtiger is, het ruimde persoonlijke records bij haar. 1500 hier ik voor het eerst onder 2 minuten. Die was echt heel leuk. En juist dan de 3 kilometer, die ik net verwacht. Bijna 6 seconden van mijn per. En nu ik van wie net 15 zaterdag, zoiets. Die wel heel erg leuk. Goed weekend. Wat goed is, komt langzaam, zeggen ze wel eens. Anies Das, 26 keer oud, riet al zo lang mooi. Maar breekt nooit terug. Ze pakte 2 startbewijzen voor de World Cups. Op de 1000 meter en de 400 meter. Ja, elk jaar ook in het gewest maak ik wel mijn stapjes. En dan blijf ik wel op dat niveau. En als ik zo door kan groeien en het blijft stabiel, dan zien we over een paar jaar wel hele mooie dingen misschien. En wie weet al eerder. Anies Das, je gaat gewoon de Wiede Brood in. Ja, ik ga de Wiede Brood in.